Sommige mensen zoeken hun hele leven naar wat ze graag willen doen. Bij mij was dat niet zo. Het klinkt misschien wat cliché, maar vanaf het moment dat ik kon lopen was het voor mij al duidelijk. Daarom heb ik er nu echt alles voor ogen. Eigenlijk staat mijn hele leven in het teken van voetbal. Op mijn 5e speelde ik mijn eerste wedstrijd bij de F'jes in Appelscha. Maar al gauw werd ik gescout door Heerenveen. Ja, dat was geweldig. Zoals zoveel jongetjes wilde ik maar één ding: profvoetballer worden. Het lukte. Ik speelde bij Oranje onder 17, onder 18 en onder 19. En tekende bij Heerenveen op mijn 18e een 4-jarig contract. Maar meespelen bij het eerste lukte me niet. Na 2 jaar werd ik verhuurd aan FC Emmen, waar ik 2 seizoenen speelde. Afgelopen zomer liep mijn contract af. Na een tijd niks gehoord te hebben, kwam opeens Cambuur. Ik mag minimaal een half jaar op amateurbasis meedoen, om zo te proberen een contract af te dwingen. Ik besluit om nog 1 keer alles op alles te zetten om mijn droom waar te maken. Ik ben nu 22. Dit is mijn laatste kans om profvoetballer te worden. Dat was in juni. Ondertussen is het 8 november. En helaas ben ik nog niet zoveel opgeschoten. Wij zijn van Omroep Friesland. Ja, dat is hem juist. En wij maken een documentaire over Johnny de Vries. Ja. Ja. Dat is mooi. Wat is dat belangrijk? Maar dan moet je daar wezen, want alle op die hoor. Ja. Maar wat vind je van hem? Nou, die man voetbalt nooit, dus wat dat betreft weten we het niet. Eén voor de breedte, hè? Hij is snel wat gelukt. Op het podium staan. Nee, ik heb er weinig over zeggen. Wij zien hem nooit. Ja, bij de training, maar verder niet. Nou, hij ging als baby al mee naar het veld om naar zijn vader te kijken. Dus. Ja? Ja, ik was er altijd. Ik miste er nooit. Nou, dan nam ik de kleine mee in de kinderwagen. En die maakte de hele wedstrijd alles mee. Dus dat ging keer op keer zo. Dus hij was heel jong en toen wou hij ook voetballer worden. Toen mocht hij bij Stamfries komen trainen. En nou, ik denk 5 jaar heeft hij zijn eerste wedstrijd gespeeld daar. Ja. Dus En weet u toen direct al wat goed? ja, Ja. ja. Wat ik ervan weet en denk ik dat hij het niet redt. Nee. Nee. Nou. Het is wat voor de breedte, maar niet om een stap te maken. Helaas voor hem. De voetbal ging ik zelfs mee naar bed. Ja? Ja. En dat dan? Ja, gewoon. Je moest de bal overal hebben. In de kamer, op bed, mee in de keuken. Die bal ging overal mee heen. Winterstop is daar niet gebeurd, denk ik. Kom je weer apart voor Johnny de Vries? Ja. Nou. Nou ja, je weet het niet, hè? Maar eerst maar eens een jaar hier verder wezen. Dan kun je erop praten. Je weet het allemaal Maar hij niet. voetbalt hier ik al sinds juni. Ja, ja. Hier bij Cambuur? En wie hij een goede voetballer? Ja. Een hele goede voetballer. Ja. Alleen ja, je moet er alles voor over hebben en dat had hij nou net niet. Nee, niet. Nee? Nee. Maar vind je dat nou ook jammer? Ja, achterna wel. Als ik het oer wel mocht, dan... Maar ja, dat zit er net in. 1 dag later, op 9 november, speelt Cambuur tegen AGOVV. Zoals de laatste tijd vaak gebeurt, zit ik op de tribune. En speelt Wout Drosten, mijn concurrent voor de rechtsbackpositie. Ja, het liefst wil je meespelen. Tuurlijk, dat gevoel overheerst. Ja. Maar is het gewoon kut of accepteer je het? Het is wel kut. Ja, zeker, het is wel kut. Hij speelt het je vooraan, hè, die concurrent, Wout Drosten. Ja, is dat... Ik kan hem mooi in de gaten houden. Ja. Maar hoe zoest dat nou dan, naar hem? Ik hoop voor hem natuurlijk dat hij het goed doet. Ja, maar ja, tuurlijk net. Ja. Kijk, ik moet het zelf afdwingen. En
Als hij een minder periode heeft, dan is het aan de trainer om te beslissen of hij mij erin zet. Hoe speelt Drosten tot nu toe? Ja, degelijk. Tot nu toe niks op aan te merken. Wout Drosten, nou die neemt de kuier later nog maar een keer. Maar in de achtervolging, Leon Kaak en Wout Drosten. Kaak die krijgt nog eens een keer help. Ja, die krijgt help van de reserveur. Isaac in de verdediger van Cambuur het duel net winnen. En dan maakt het rekken hoe training. Krijgt hij reed! Oh! Wout Drosten nog een redenkaart, zeg. Nou. Nou ja, het eerste wat je denkt is van, dit kan mijn kans misschien wel zijn. Kom eens hier. Kom eens hier. Nee, ga eens op je plaats. Ga eens op je plaats. Ga eens op je plaats. Goed zo. Op je plaats. Hé, ik ga hoor. Ja, voetbal betekent heel veel voor mij. Ik ben er al van jongs af aan mee bezig. In de jeugd bij Heerenveen ook altijd veel getraind. En ik ben, toen ik 18 werd, ben ik op een gegeven moment ook gestopt met school. Dus toen heb ik eigenlijk alles op voetbal gezet. Nee, ik heb geen bijbaantje. Dus ik moet ook elke dag trainen. Dus er is op zich weinig tijd voor een bijbaantje. Dus voetbal is het enige wat het heeft? Ja, op dit moment nu wel. Tuurlijk, je denkt er wel aan van ja, is het misschien niet verstandig om ook nog zo'n opleiding bij te doen. Maar ik heb er alle vertrouwen in en ik wil slagen in het voetbal. Maar dan zit je op de tribune? Ja, klopt. Ja, het kan snel gaan met voetbal. Het kan snel de goede kant op gaan. En ook eigenlijk net zo hard de verkeerde kant op. Doordekken, daar moet je doordekken, Alip! Niet instappen! Goed, Johnny, goed en snel! Johnny, nooit instappen! Je direct de tegenstander blijven zien! Goeie verdediger. Goeie verdediger, de middenvelder. Technisch goed. Inzicht wel aardig. Snelheid. Ja, hij heeft alles wel van mij, denk ik. Het is net al je top, maar het is net, het is al je, ik ken dat met trouw. John is ik een echte liefhebber, want die komt dus gewoon op amateurbasis die komt. Dus er zijn eigenlijk boetekansen die krijgt als club. En voor Johnny zijn wij heel positief, want wij vinden Johnny ten eerste een heel prettige jongen. En ten tweede, hij kan goed voetballen. Dus ja, dat mes niet aan twee kanten. Hij krijgt de kans om hem weer in de picks te spelen en wij hebben een goede voetballer erbij. Hij is natuurlijk beschadigd binnengekomen bij deze club. Hij had geen plezier meer in het voetballen. Er is in Emmen iets gebeurd waardoor hij vervroegd terug is gegaan naar Heerenveen. Nee, kijk, dat is ook een periode die is geweest en die heb ik ook achter me gelaten. En om alles te vertellen hier, dat hoeft niet voor mij. Nou, dat heeft hem pijn gedaan. En dat merk je ook. En voor ons is het gewoon belangrijk geweest dat we Johnny weer terug het plezier geven in het voetballen. En ik moet zeggen dat hij dat heel mondjesmaat en heel langzaam in de voorbereiding dat hij dat opgepakt heeft. En het is wat dat betreft nu op dit moment gewoon een plezierige jongen om mee te werken. Hij doet zijn arbeid, hij zeurt nooit. En, dus wat dat betreft maakt hij daar al sprongen in vooruit. Maar nu zal hij fit moeten blijven en aan ons moeten laten zien de minuten die hij krijgt, dat hij ook van meerwaarde kan zijn. Ja, dus een cruciale fase voor hem nou eigenlijk. Nou, maar dat is voor iedereen. Voor alle jongens waar de contracten voor aflopen is eigenlijk iedere wedstrijd is cruciaal. Maar dat lijkt me voor de spelers soms ook wel dreig. Zo'n laatste kansachtig gevoel was dan krijgt om nog profvoetballer te worden misschien. Ja, maar heel groot laten de kop hingen en als er een positief station is, positief is, ik denk dat er dan wel een goed gevoel in oor hast. Dan probeert wel alles uit in carrière te halen.
had altijd geloven in mezelf. En ik heb ook wel in de periode van Emmen laten zien dat ik het niveau van de Jupiler League wel aan kan. Dus ja, in die zin had ik er zeker nog vertrouwen in. Maar het is ook een crisis in de voetbalwereld. Dus ja, er is weinig geld. En dus natuurlijk ging er wel eens door mijn hoofd van dit zou nog wel eens over kunnen zijn. Ja, want het kan nog steeds. Het kan nog steeds, ja. Ja, klopt. En hoe is het ermee om, maar die druk? Ik denk er op zich niet veel aan. Kijk, door de week heb ik helemaal niet het gevoel van ik ben op amateurbasis. Ik doe gewoon alles mee wat normaal is, zeg maar. En aan het eind van de maand, dan merk je het wel een beetje natuurlijk. Maar ja, het is, voor de rest doe ik gewoon alles wat iedereen doet. En ja, dan denk je er niet eens aan dat je op amateurbasis bent. Mijn concurrent op de rechtsback, Wout Drosten, is voor 1 wedstrijd geschorst. De grote vraag is nu natuurlijk of ik de komende maandagavond speel tegen de Graafschap. Dit is de 1 na laatste training voor de wedstrijd. Of ik mag starten zal vandaag op een simpele manier duidelijk worden. In het voetbal zijn namelijk veel mensen met een grote bek. Maar over het algemeen zijn het niet van die praters. En zo is het nu ook. Misschien krijg ik mijn eerste basisplaats van het seizoen. Maar de trainer zal mij niet apart nemen. Bij ons is het heel simpel en heel spannend. Krijg ik een hesje, dan speel ik. Krijg ik geen hesje, dan speel ik niet. Ja, zoals nu lijkt speel ik. Dus dat is mooi. Nou, niet zo stoer. Nee, ik ben hartstikke blij ermee. Maar het is nog geen maandag, hè. Dus, maar zoals het nu lijkt het goed. Het gaat over maandag hoe we dingen het beste op kunnen lossen. En een beetje nabespreken over wat er op de training is gebeurd. Maar jongen, Roemenië dus. Ja, het is al over 2 dagen, hè. Dus het is nu al wedstrijdgericht.
Hij zal, in de hoofdzaak zal hij te maken krijgen met Anko Jansen. Nou, Anko is bekend hier. Flegmatieke jongen. Het is een beetje alles of niet speler. Die graag aan de bal wil komen. Van daaruit zijn acties wil gaan ondernemen. Nou, op het moment dat hij bij Johnny in de buurt komt, zal Johnny daar meedogenloos op moeten verdedigen. Ja, het wordt voor Johnny net eenvoudig, want hij speelt in die Anko Jansen. Ja, dat is een uitstekende voetbal. Dus hij gaat heel veel naar binnen en hij gaat naar buiten. Dus hij zal tactisch ook goed spelen. Maar de ene keer zit er mij, maar de andere keer de positie houden. De andere keer de man van de komende back opvangen. Dus het is, hij maakt direct vol aan de bak. Je krijgt nog een penalty. Nee. Gele kaart, hè? Ja. Zwalbe. Dikke Zwalbe. Ja. Ja, dikke Zwalbe. Ja, maar Zwalbe. Goed voetbal. Lekker voetbal. Ja. Prima. Dank wel. Nou ja, veel overwinning. Rustig. Goed gespeeld. Ik zal naar binnen gaan. Ja. We gaan een koffie. Lekker rustig. Hoi.
Cambuur heeft aangegeven mijn kans te geven. Ik ben ook eerst op amateurbasis hier. Ja. En ja, ik had niet meteen verwacht om alles te gaan spelen. Nee. En zoals nu moet ik mijn kansen pakken. Ja, je hebt een basisplaats gehad, hele wedstrijd gespeeld. Je hebt wel meer het gevoel van, ik kan meer minuten maken nu. Ja, het is wel weer een volgende stap, denk ik. Die vertrouwen groeit. Ja, dat wel, ja. Nummer 6, Erik Bakker, wordt vervangen door nummer 23, Johnny de Vries. Is het zo wat verwieten in die minuten die smaken heeft? Nee, ik denk het niet. Ik heb het redelijk tot goed gedaan, een doelpunt gemaakt. Nou, 100% ingezet, wat natuurlijk altijd moet. Dus op zich kan ik me niks verwijten. Toch is het 2 weken later weer op de tribune. Ja. Bij de lunch heb je dan, dan krijg je te horen wie moet trainen de volgende dag. En dat zijn de jongens dan die op de tribune zitten. Dus ja, daar zat mijn naam bij. Op dit moment was ik niet boos. Ik was op zich een beetje teleurgesteld, op zich wel. Maar moet door. Ja. Ja? Dat is het? Ja, tuurlijk. Ja. Links! Ik zit denk ik ook in een proces. Ik ben ook aan het groeien als speler. En misschien is dat over een maand is dat wel weer anders. Misschien zit ik er dan standaard bij, of niet. Ja, de tijd zal het leren. Well, it's time to start the show. Lost my heart and lost my soul. Now it's time that you won't know. Ik moet zeggen, dat meen ik oprecht. Zoals jij je traint, voetbalt en ook hebt laten zien hoe je kan voetballen. Dat hebben wij nodig. Dat past ook wel bij Cambuur. En volgens mij zit er nog wel veel rek in jouw carrière. Ja, denk ik ook wel. Je hebt een hele goede opleiding gehad. Alle jeugd of alle doorlopen internationaal. Nou, daar
Dat is bij Emmen is dat even misgegaan. Maar ik vind dat je hier hebt laten zien dat je weer dat je plezier in voetbal hebt. En dat je de bereidheid hebt om energie erin te stoppen. Het is niet altijd makkelijk geweest. Je hebt blessures gehad tot nu toe. Je bent daardoor ook wel veel afwezig geweest. Je hebt op de tribune gezeten, ook met wedstrijden. Nou ja, dat is niet altijd even makkelijk. Nee, maar we hebben dat nooit aan je gemerkt. De trainers die zijn vol lof over jou als collega en over jou als trainingsbeest. Dus ik ben heel blij met deze kans die we me geven. Ja, mooi. Nou, dan gaan we het contract tekenen. De selectie die zit op je te wachten met eten, dus dan krijgen we daar maar aan de onderkant paraferen met de werknemer. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Mooi dat je bij ons blijft. Ja, ik ben er ook heel blij mee. Contact overnemen. En dan stuur ik jou naar de selectie toe, anders krijg je weer een boete. En beginnen met een boete. Nee, dat is niet goed. Nee. Oké. Ja. Succes. Dankjewel.